het verlaten van, het in de steek laten van Zwarte Piet, puur en alleen vanwege zijn huidskleur. Is mevrouw Marijnissen daarmee eens? Is zij ook tegen die leuke kindervriend die al sinds mensenheugenis onze kinderfeestjes vrolijk maakt? Laat ik vrouw Marijnissen. Eén ding eerst zeggen. Ik ga uw vraag beantwoorden over Zwarte Piet. Maar het moet mij echt van het hart. Want de eerste 2 uur van dit debat ging ook al over Aquasi, over Marokkanen. Nu gaat het over Zwarte Piet. Terwijl we zitten midden in de grootste crisis sinds de oorlog. Er staat gigantisch veel op het spel. De besmettingen lopen op. We hebben hier van alles te bespreken. En waar gaat het over? Aquasi, Marokkanen en nu Zwarte Piet. Maar, ik ga antwoord geven op uw vraag, maar ik wil hier wel mee beginnen. Want ik vind het ergens heel erg triest dat bij de algemene beschouwingen dit soort dingen besproken. Nu het antwoord op uw vraag over Zwarte Piet. Ja, dat klopt. Wij hebben steeds gezegd dat is aan de samenleving. Je ziet dat Zwarte Piet aan het veranderen is. Tenminste, ja, u ziet dat misschien niet, maar ik zie dat om mij heen wel. En volgens mij is dat een goed iets. De heer Baudet. Ik denk dat uw kiezers daar heel anders over denken. En ik denk ook dat uw kiezers, voor zover er nog veel van zijn, heel goed begrijpen dat de situatie die we nu hebben in Nederland voor een heel groot deel te maken heeft met die identiteitscrisis. Die komt door aan de ene kant massale immigratie en aan de andere kant alsmaar buigen voor het multiculturalisme, identity politics, zelfhaat, onze feestdagen niet meer vieren, onze taal, onze identiteit, alles te grabbel gooien, in de uitverkoop doen. En die twee gaan hand in hand. Dus ik ben het natuurlijk met u eens dat wij veel meer moeten doen aan investeren in de publieke sector. Maar dat zou ook kunnen als wij niet onze hele welvaart en onze hele samenleving zouden opofferen aan die totems, die 3 megaprojecten, Europese eenmaking, klimaattransitie en alsmaar voortgaande immigratie. Dus het heeft absoluut met elkaar te maken. En ik begrijp niet dat u dat niet ziet. De groep mensen waar u voor wil opkomen, de mensen in de volkswijken, de mensen die het misschien minder makkelijk hebben, die misschien hun huur niet kunnen betalen, die hele grote groep Nederlanders, die houden vast aan Nederland. Die houden van Nederland en u laat ze stikken door misschien op straat, als de SP actie voert, wel zo te doen, maar hier eigenlijk mee te waaien met de wind, de globalistische winden van de mensen in vak K. Dat was geen vraag, maar mag erop reageren. Wel een mooie maar ik wil er wel graag op reageren, voorzitter, ja, als dat mag. Ik hoorde heer Baudet zeggen dat hij ook is voor investeren in de publieke sector. Nou, dat vind ik mooi en dan nodig ik ook uit om hem daar samen mee op te trekken. Want ik hoorde hem gisteren op tv namelijk nog zeggen dat hij vooral gelooft in nog meer markt. Hij zei eigenlijk, ja, de VVD is eigenlijk helemaal niet van de markt. Nou, als je dat nou ergens ziet waar de markt niet heeft gewerkt en ga praten met iemand die werkt in de zorg. Die kan u uitleggen hoe de markt niet heeft gewerkt in de zorg. Dus als u wil zeggen, ja, ik ben ook voor investeren in de publieke sector, dat gaat niet hand in hand, meneer Baudet. Nog meer markt en ook investeren in de publieke sector. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Dan over de identiteitspolitiek. Wij gaan daar helemaal niet in mee. Hoe komt u daarbij, zou ik willen zeggen? U gooit zelf allerlei dingen op één hoop. U had het over de taal en de cultuur en de weet ik. Hoezo? We zijn hartstikke voor onze taal. Sterker nog, overal waar we zien dat er onnodig Engels wordt gebruikt, bijvoorbeeld, of op andere manier, spreken we mensen daarop aan. Wij gaan helemaal niet mee in de identiteitspolitiek, maar dat is wat anders dan je niet willen afzetten tegen racisme of discriminatie of het ontkennen, zoals u doet. Dat is iets heel anders. Wij hebben er heel vaak voor gepleit, bijvoorbeeld, dat er recent nog een Nationaal Historisch Museum zou mogen komen, moeten komen, waarin we juist kunnen terugkijken op onze geschiedenis, zodat we ze niet hoeven uitwissen. Want wij zijn helemaal niet van die school die zegt dat moet allemaal weggestopt worden. Helemaal niet, daar voel ik me ook helemaal niet bij thuis. Maar wel in een Nationaal Historisch Museum, waar je bijvoorbeeld context zou kunnen geven aan onze geschiedenis. Maar bescherm dan Zwarte Piet en discrimineer hem niet vanwege zijn huidskleur. En over de marktwerking. Kijk, er zijn twee verschillende dingen. Je hebt de publieke goederen en de publieke sector. Allerlei dingen die misschien niet vatbaar zijn voor vrije markt. Zoals bijvoorbeeld treinnetwerken en dat soort zaken. Maar je hebt ook hele sectoren van de samenleving, zoals waar het MKB en de ZZP'ers in functioneren, waar je enorme deregulering zou moeten hebben. En dan ook veel makkelijker zult zien dat mensen die u misschien hoopt te winnen als uw kiezers, een baan kunnen krijgen. Want het is nu eenmaal zo dat als je mensen aanneemt als bedrijf of als politieke partij, misschien hebben we er allemaal wel ervaring mee, er zitten ook mensen tussen die toch niet zo passen. En dan wil je ze kunnen ontslaan. Dat is ook een van de problemen
problemen van de zetelroof hier. Je kunt niet meer van mensen af als ze eenmaal inzitten. En dat is ook een probleem in bedrijven. Daarom moet je het mogelijk maken voor bedrijven om mensen makkelijker te ontslaan. Dan durven ze ook makkelijker mensen aan te nemen. Nou, volgens mij heeft de heer Baudet onze democratie niet helemaal goed begrepen. Want als je hier als volksvertegenwoordiger gekozen wordt, dan ben je dus inderdaad niet in dienst ergens. Dus dan kunt u niet zomaar iemand ontslaan. En dat is misschien maar goed ook. Lijkt mij ter bescherming van onze democratie. Denk ik anders. Maar wat heeft... Ja, dat begrijp ik. Goed. Maar wat heeft dat in vredesnaam te maken, zou ik willen vragen, nou, dat is een hele, meneer Baudet. Dat is een treffende Baudet. Analogie nee, als Baudet. Voorbeeld. Nee, is meneer heel Baudet. Mevrouw Marijnse was bezig met het antwoord geven op uw vraag. De heer Baudet begon te zeggen met... Ik vind ook, ik wil met mevrouw Marijnse meegaan... dat er meer geïnvesteerd moet worden in de publieke sector. En vervolgens zeg ik, dat gaat niet hand in hand... met wat ik u gisteren hoorde betogen op tv... dat er nog veel meer markt zou moeten zijn. Want juist dat marktdenken, dat heeft gefaald. Dat zien we nou toch overal? We zien thuiszorgorganisaties die met elkaar moeten concurreren om een aanbesteding te winnen. Ja, nee, het is slecht dat voor is... de mensen die er werken, het is slecht voor de mensen die de zorg nodig hebben. En het is hartstikke duur. Dus laten we daarmee ophouden. En niet nog meer markt in de publieke sector zoals u wil. Nee, ik wil niet markt in de publieke sector. Ik zeg, het zijn twee verschillende sferen die u systematisch door elkaar haalt. Dus bijvoorbeeld het openbaar vervoer of de zorg of een aantal andere sectoren. Die zijn niet geschikt voor nog meer marktwerking. Overigens is het probleem in de zorg niet primair de marktwerking, maar de bureaucratie door VVD-bestuurders bij de zorgverzekeraars. Dit is een kartelprobleem en niet zozeer een marktprobleem. Ja, wat zijn die zorgverzekeraars? Als het gaat om de MKB'ers en de ZZP'ers, dan heb je te maken met mensen die enorm veel last hebben van die alsmaar groeiende overheid. En het punt dat ik maakte over de zetelroof is dat je ziet dat in alle sectoren van de samenleving mensen bij selectieprocedures zich wel eens vergissen. 1 op de 10 of zelfs 1 op de 5 mensen die worden aangenomen, die blijken binnen een aantal maanden nadat ze zijn aangenomen toch niet helemaal op hun plek in die organisatie of in dat bedrijf of in die politieke partij. En wat je dus moet doen als gezonde samenleving is het mogelijk maken om weer mensen los te laten, zodat mensen die een bedrijf hebben of een anderszins mensen zouden kunnen aannemen, dat ook veel makkelijker durven te doen, omdat ze weten dat als het toch niet matcht, dat ze weer van mensen af kunnen. Dat is elementaire logica. Wat ik zo bijzonder vind aan de bijdrage van de heer Baudet is dat hij pretendeert met allerlei nieuwe ideeën te komen. Maar wat ik hoor is vooral oude politiek. Het spijt me. Dat gaat zowel over dat marktdenken. Dat u zegt er is juist meer markt nodig. Terwijl we eigenlijk hier constateren dat zo'n beetje van links tot rechts inmiddels iedereen ziet. Die markt heeft ons helemaal niet gebracht wat we ervan hoopten. Maar ook dit weer. Als het gaat over onzekerheid op de arbeidsmarkt, vaste banen, onzekere contracten. Als nou iets het probleem niet is, voorzitter, als ik me zin maar afmaak. Als nou iets het probleem niet is. Dan is het dat mensen niet snel genoeg een baan kunnen verliezen. We zijn het er juist ook hier zo'n beetje van links tot rechts over eens. Commissie Borslap werd net al genoemd. Dat juist het onzekere werk totaal is doorgeschoten. En dat we juist weer wat terug moeten brengen. Maar daarom is het zo goed dat Forum voor Democratie er is. Want ik hou jullie allemaal scherp, want jullie hebben het mis. Goed.